Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo kromowe wato wispode. Anyong suster na safe sa e barodi. E karuf ko arti de pres partori sobu so e barodi not gogomit. Zuid-Oost gogomit west wispe def mama ser na we barodi. Iya. Tori de. En mis dojang abararot. Ja, maar Gambo, ik zei dat ik de prespartori kapesi. Natuurlijk volgens mij begin maar bar aladens maar orina trase de diaspora man aladens maar dat me bar de ode de senaman wispe tang doisi Amerika tata wispe de we bar won odi en actie unu alamala fu harus tur ang ubangi fu arki de to disi omdat tori de taki entide je ziet dat die Masar Gambos donam sei atramatek chim even een pauze baka maar Gambos donam sei entide o tak over tori omdat we jere safe sa in een kondre en aussi sa regering deze doet die eigenlijk ik ataki o taking ano so Masar Gambo Tak de san lek fa de san de. ja want je ziet nou de mij tak over PG Iya. Sana na wan lane. Asa watas a PG to. Ja. Asan dia sa wan lane bus. No. PG. Ano dati no. No. Para Maribo Gersvleit. helemaal niet Ano dati. no naar rechter procureur-generaal naar Procureur-generaal. ja want de man is bezig in het parlement en legt bepaalde zaken uit en sa uyere Masar Gambo sa uyere en Ja. ons tegen volk ook toe aan dat volk kan no arkatorati je ziet hem op NDP de man is tevreden naar APG no toch Nee. en de man takiere no maar voorstel nogmaals we taki is een voorstel de man kan voorstellen no eigenlijk APG is een wano voor een PG voor 5 jaar 5 jaar zijn dat Is een politiek vieze spel. ja no Iya een politiek jere. ja. Sinds onder Desiree Delano Bouterse. Dat de man dat die bij kost PG. A PG die bij de. Ja. De man lobby rechterlijke macht. Aha. De man lobby sani. Omdat de man een criminele organisatie. Isabe via dogri no lobby skoutu toch? Zeker niet. Lobby skoutu. Isabe toch? Dus na zo de man die staan na de man die staan tan sokba. Isabe toch? En dan no de man, dus in feite sa de man die doet de op de borso no. Fuko sora volk dat luko no uno lobby rechterlijke macht. En dat voor een rechterlijke macht zogenaamd tussen haakjes, kijk functionair, dan wordt actief voor de man 5 jaar. Dus wacht dus dat je want hij komt aan UPG. Ja, want die is gekozen voor 5 jaar. Je bent gekozen voor 5 jaar. Dat je op UPG, dat is aan doorkijkt, Toriara. Nou, Manari. Maar volk schreef, even Lucas Anat, schreef, dus we zien ook als scoren. Ja. Je ziet dat je asandati, een politieke partij, zij kan zeggen NDP, toch? Saduato dati, ik bedoel een voorstel voor 5 jaar. Je schreef doen dat je dat aan de kant, toch? Nee, maar ik snap zij bron de man bere. Ik snap zij bron de man bere. Omdat een aantal prominente voerman voor de man schrotten. Oh, oké. De man vervolgt de man. En no, want tutori data voor stapel baga. Je verstaat toch? Maar de mans, dus in feite, lukuno brarut. Archima lukuma borgasan kapchimoni me ku verstaan. Ja. Even abuang gezin. Ja. En apa e drink sopi. E waka ala say e ji a family probleem. Ja. Dan ikan go lukutaki. Fawosetatori, kaarvergadering, isabito. Dan kan de wan hebben een probleem die na oso meka bij reageer zo. Dat die zeta san dati, maar go onderzoek fossi i vergroeisappa.
Je verstaat toch? Sami wantaki, im go luku de probleem die de in een rechterlijke macht qua hulpofficier van justitie nanga de mandati, isabi modernisering nanga aansluiten nanga tori fu grondtapu fu a rechterlijke tori kei wakabong. Je verstaat? Maar no te chencha PG. Dat idee doen sani. Je hebt niks gedaan, want dat probleem is don ete dape. Natuurlijk als don dape. Ino losse op. En daarom was er gambo, wil hoe de vorige regering wil leggen uit dat a PG de gekozen weer Libië. En tak dat Libië dat dit, nee. Maar de man bijvoorbeeld een leeftijd. Want leeftijd bij de voor 75 jaar. Dus dat 75 jaar, dan want trap PG go. If je pak 5 jaar, like zei taki, dan eigenlijk nog politiek tori, want pak 5 jaar dan kotak NPS sa wini. NPS pote man dape. De NPS pote PG. Palu wini, da palu pote man dape 5 jaar. Dan kan boe nooit toch? Nee, dan no bom. Nee. Isabi toch? Maar met le famille taka fesi misap se bronde padibere. Omdat wat tu prominente diefs de man. De man schroto de man, de man vonnis de man, terwijl de voortvluchtig. En nog erbij, als aan die bron, dus nou als het er fans de man want teki, me takas aan lek vast aan de. De man want tek waar fans tak VHP. Me ku takas aan, me ku karap chineneng. Isabi toch? Want tijdens verkiezing angasani, de no one understanding president. Ja? Die verkiezing go VAP no lasi. Nee. Je verstand? Maar de man vet pitje de serefi. Isabi toch? Da ala de minister no. Tronskotu. Kan de wan de minister o tron PG. Wat kan de ook toe? Wan PG NDP. Ja, NDP, PG. En dat de man o weri a wet san jaso. Dat doe je. Atoga. Atoga. Pars toga. Dat doen we weer nog. Ook kan je dat ook te veranderen. Dat verandert toch? Plakken de mor, plakken weet je nog. Na systeem het change toch? Oh, dat na systeem. Dat na systeem. Oh, dus dat systeem, sabi de voor je leven gekozen, dus dan 75 jaar. Wat change voor 5 jaar. En hij def me. En hij def you. Dan me abba PG. Achter nu, acrossief you ook te veranderen. Ja, dat is pars. De eco pars. Oh, dus nou pas met grabatori. Isabit. Nou was met grabatori. Ja, na dat na sani. Oh, dus dat na change. Ja, en hij vindt no look bon. Dan, if de man weer das. Ja. Dat de man kan weer een groen das. Oh, ja. Want je begreep ook toe, Matergambo, dat gele handschoenen. Ja, maar je begreep ook toe dat in een orga, dat is een groep, je begreep NPS nog de insangator te waren. Dat je begreep. Ja, de man nog de insangatori. Want jere no. Satante Jenny het doe. Na vice-president. Want de tante Jenny no de. Ja. Vice-president nee, zeker adjers vervangen no de. Dus dat nog een probleem. Dus a volksrip in Luku, a volksrip tak jong, pe Russia de. Russia? Ay, pa de. Nee, want de Russia gaat op een veld ko play. Ay. Dat tante Jenny play arbiter. Oh? Ja. Scheidsrechter dus? Ja. Oh ja? Dus zolang Russia abaldoro Russia futu. Tante Jenny blow. Offside bal. Ja, no? Ja, dat man ook kan go door. Amano man play moro. Nee, want maar de buitenspel. Ja. Buitenspel, gewoon buitenspel. Terwijl links buiten of tante Jenny. Ik play score vrij. Ja, no? Inos heb zomaar naar links buiten. Volg nog kan maar. Links buiten. Zomaar nee. Amaf Pemba Dotti. Ja. Amaf Pemba Dotti. Wat je bedoelt? Ja. Amaf surpost. Isabito. Amaf is score vrij. Ja. En hij is nooit buitenspel. Ja. Dus nu dus Sameshi, tante Jenny daar buitenland. Ja. Daar is een waarnemer toch? En een president eigenlijk toch? Ja. En toen was er een probleem die naar Kondre. Ja. Daar aan hem aan te beslissen. Een bel. Ja. Dan hij tekt tante dat je legt uit. Ja, maar kan de tante nog maar bereikt tante. Dan mijn actie aan Pemba Dotti. Oh? Voel je bent? Ja, toch Samim do. Ufa. Dat kan haar zus.
Oh, dat natori. Sasane oroko. Oh ja, al die tijd. Iya. Dat best wel aan het man. Al die Ada tijd. pada chamak tiara. Oh ja? Iya. Oh. Ama pemba doti. Oh ja? Uno sabama. Nou, bisa pa man. Bisa pa volk sa man. Iya, ama di be opo wan bedrijf in pemba doti. Ah. Talanga. Hey. Na fene ko paya man dat wanta wan bijilene de ma beteka abarasyon. Mi abde pretete. Oh, PDP preti be me kan de gratie. Iya. Oh, Mi ja, dat bisa abde. beter. Bisa beter. Oh, dus manat na eigenlijk linksbuiten. Iya. Hij blijft links en rechts. Iya, links, rechts. Oh. En hij is een gevaarlijke spits. Oh. Dus dan, Rusina next zit aquí. Rusland. Wat er voor hem voor? Wat er voor ama tronto do. Oh, tot zo? Wat er voor ama no man bari kara links suku wat er mano man. Ano man? Nee, Oh, maar Swati. Oké. Maar jij no was aan EFSA benzineprijs op. Ja. Oorlog de Israël aan de man, Iran aan de man. Ja. Dan misschien dat die regering die leg afvolk, aksa volk de patiëntie, want benzineprijzen op omdat oorlog de natrasie. Ja. Maar mijn vraag misschien even terug. Ja. De vorige regering, Ja. die dan maar bij kon, pas, Ja. dat dan maar kies een slag voor COVID. A COVID bede. En 2 jaar jaren. A 2 jaar lang. Oké. Hoor dat pe chago. En na 2 jaar, niks nog meer gebeuren in de Conde. Ja. De winkel nog meer draaien, bedrijf nog meer draaien, bijna nog meer mangauro koserevi, Ja. in bureau kap, isabet. Alla soort- Wat allemaal soort hebben dat aan toch? Nee, ja. We hebben dat aan het. Mhm. De begreep dat die regering dat die toen doen best in 3 jaar. Ja. Fu, haar zit bepaald door. Adis etak e beja volk bij hoor patiëntie na oorlog. Jere, die probleem bede in de winkel na dure spullen dit dat. De baba oorlog voor Rusland en Oekraïne. Isabi, die aparse bedrogasan dat no be besta. Ja. Want daar regeren betaki umori kane na disi, dat heb sa so, mek so, isabi to. Want unom vergeet uno. Uno na wan importland. Ja. We importeren voeru. Isabi to. En ondanks dati, de vorige regering bezorgd taki, a bouw a kasreserve op. Dus mino sape de man be fenamon. Maar de man be genereer. Isabi to. Fu sorgo sani, fu do disi, fu do dati, te de man be jitoro. Dat no mo die kong, isabi to. Ja. Dan zogenaamd a $750 bij de fout. Ano be boom. Takami. Dus dat die? Ano be boom. Hebben we Ja? zeker. Maar jides ma di sa no be boom wan de puren. Ja, de pura lasani. En no, de si meneer Misser. Is dat Misser in het Ja. parlement. NDP Misser. Ja, maar des op de penalty. Misser. Tak na afval aksa volk. Dat je hoor patiëntie. Want onde bezig ete. Maar hier no. A volk hoor patiëntie. Lek zij actie. Beleid no de. Ino ko lek me uit so pe wat na baka 5 jaar. Ja. Ino lek me uit. Next no de. Uno sap. Next no de. Begroting dik ba. No bribi. Maar jere jas. Ay. De man speak tak de blaadje of chan. Mi dik zo. Dat de man do. Maar voor een regering. Dan ben je al eens aan mee. Ze hebben geen andere keus. Oké. Ze moeten zo doorgaan, want de wangopje populistisch. Ja. Isabi toch? Want dat men merken dat de activiteit die de maigi, dat de maigi disi, dat de maigi onderwijs disi, dat de maigi dat. Ja. Maar attempts die santoki bij de president. Adjes de vakbondsleider. De stoer de be abmakade no be mans dona jompo po ibri yuru trobi sa de opo sai opo koranti archi radio a vakbond dis ate borong a vakbond dat ate borong di pede mandat de Beda maar dat de. ai Mi dik. Dan go postolo ja. Wan vakbond zeker.
Dat ben je altijd aan en leg ook uit onderwijsvakbond, toch? Ja. De syndicaat. Syndicaat. Is dat niet, toch? Oh, gevaarlijk nera. Ja. Als aan die syndicaat. Wisa Stri, de Maika heeft, toch? Wisa Stri. Is dat niet, toch? Mevrouw Ja. Hoogdorp. Ja. Leg uit. Hmm. Als man leg uit, ook dat keer, no. De man geeft want toelagen. Want toelagen. En dat is dat ik go in salaris. Nou, want Want toelagen. als salaris, onthouden, als salaris, ik ga naar salaris, dat ik go door in die pensioen. Dat is dat toch? Ja. Dus En dat den hoji. Nee, de man 2500 Ja. toelagen. Toelagen. En dan ben ik al zeggen, ja, nou, die brandstof. Maar hier nou. Ja, wacht. Ai. Come again. Aha. Dus 2500. Ja. De Ja. bigisma wordt dat 2500. Ja, Ja. oké. Naf brandstof. Ja, toch. Voor bij brandstof. Vrij ermum. Ja. Wacht. Ai. De tego tank. Aha. Walisi. Ja. De tela 1000 kolu. Ja. Da meter is elkaar afu. Ja. Ja toch? Ja. If je bij dat bottom. Ja, ik kan af. Dat is elkaar afu. Mm. Dus, door met die jaren aan olie dat. CBD. Dat- Vooral even je foto. Ja. Dan go je les naar Lelydorp. Ja. Ja, toch? Ja. Dat ben Bokon. Ja, go kom. Ja. Ben klaar. Nou, oké. CBD. De klaar. De potondeuze zitten. Ja. Is 14 dagen. Moet Ja. dat grond op 15 dagen. De go afmoen. Ben klaar. Ik ben klaar. De klaar. Maar je nou. Als je dat die. Ja. Dus maar ik kies voor salaris. Sami sabi 13 dusu. Ja. 13 dusu. Dus maar ik kies. Ja. Dan gaat 2,5 dat van benzine. A bensin. Dus dat klaar ik ba. Ja. Dat 13. Daar is maar moest bij Krosi. Guinness Refi. Ze moeten representatief zijn. Natuurlijk. Ja. In Yang. In Nyang. In Dringi. In Paifaya. In Paifaya. In In Paiwatra. Paiwatra. Kan de huisuur toe. Huisuur kan Kan de de ook toe. euro zo ook Ook toe. toe. Is dat beter? Dan sang a regering tante Jenny. Zou we leggen uit. Zou we leggen uit. Na pubruku we bruku. Dus volgens Ulukudes Masking. Na En de vakbond. Next net taki. De man die bij make opname. De man die bij go make opname. Ik heb film. Ik heb luku pe kokro no potbong. Pe on priti de tapaj. Periti data pushdarati. De man de moro. Diere no. Ai. We me oteji wansani. No sepsa Indira Gandhi weg. Kennedy Highway de pres dati. Nee. Teneti e vrede vrij. Zei de. Apa se boroko? Hij broko. Ja. Maar de man go make film ba. No. De man die bij regeer fossi. Ai. Go make film. Wat pi priti na broki. De man go make ifa. No terug en mek file in Indira Gandhi. Ja. Terug en mek file. Met. Serieus. Terug udu waji Alassani. Ja no. File. Asan jeswa en fasi. Jongo. Isabito. Dus in beriken taki. As druk van passie no valk moro. Nee. En if alleen koi dede. Ja. Dus dat die. Je verstaan. Maar ja, is normaal. Ja. Het kan, Ja. kan gebeuren. Ja. Maar de man go klagen over de sandati. Nee. Nee. No man het ook niks. No man het tak noti. De man van strati. De man die bij regeer strati. Ja. Is dat de man die bij regeer taba strati. De man dat say go tre wakti watara. De man die bij is die stonak op parlement. Broko Ja, sandape. de man no. Nee, no. Alweer de man kies positie. Alla de man chis posisi. Ja. Dat de man def den pi. Ja, Dat de next. man tak. Dat de man tegen na sasa nga bayo tak jullie bekijken het. Alla de man fu sabe regeer dapa Flora Rangu. Alla de man so De stil. man. De man. De man eko look de man seref moro. Want hoef de man. Nee. Ter. Wamang. Ama dat zolang ama shima koffie job. Ai. Hij rijdt bus. Ai. Isabito. Ai. Ama na baba waja. Isap Ja. sa de man kar baba No waja. me sabi. Isap tobe set frigi fosi. Ja. De potschermes na ter. Oh ja, de wajago. De, Oh ja. ama na waja. Oh. Ja, wajago. Oké. Maar je tak ama een rijbus. De man rijbus. Ama je luka brandstof. Karamo je hebt drama toch? Samam do. Ama je hebt drama. Ama stenko savri. Ja no? Mek moto in mi waja waka ere. Ama da fair pay. Oh, ama So savri. Ama ne meki bari moro. Oh. Ama si dati technical. Problemen Technical teken. teken. Ja no? Isabito. Dus ala de bari die de, dus de man be bari ketak Nee. puri Jerry. Ja. Isabito.
dat de tante Jenny kon, if a sumabo kon, Ja. dat we opowanu, dat de mij langa jonu, dat we liba libi. Ja, maar onvoesten dan safe sa. Ube wasgoed ook. Ubeteji de man. Betede man, dat kan net van la strati. Nee. Pika monastrati. Lek te hagele fada Europa. nee, toch? Hoe weet dat kasanati? Asane fadon, altijd u taki, tak te money de. A money naf dubelang. Ja. A money ano tak de mij got na patapuk of maak de straat of VCP. En een sakang a money tak mensen komen jullie halen. Er is geld hier. Ja, ja. Asane work of zo. Nee, nee. Je verstaan. Ube leg afvallig uit dat hier na. A vorige regering. Baby juang monikba. Ja. Utak ni uno waning. Want uno teka vorige regering maar toch? Nee. En de man sang bij dit veld en make opname en make body. ja. De leg uit dat hier no. Het wordt beter. Ja. Eigenlijk in een bavro komoro. Ina voor Je komoro. snap gewoon pakket teki. Pakete koteki. Weli na Eldorado. Ja toch? Isabi toch. Alasan City. Isabi. Ja. Maar apripo, isifa oorlog de want jere ja de Amerika zoet wan eiland Ja. voor Iran. Ja. Na pa olek moto. Ja toch? Zo. Ja, maar dat doet ik toch ook ondiri. Maar misser, mi gila gevallen uit dat je moet geduld hebben. We zitten tori. Maar jere mi jere wan afuru freut mi. Hey, Om nile stegi mi wan tori. dat wordt. Om nile staka herregeren die 6 de hoor karakter maar mi gado 2028 ko halen. Niemand tante takin. Tante takin, jere no, mi, Omar, dus afvallen, moet op geduld. Ja. Want we wachten op 2028. Ja. En dat hebben we Juba. Dus, Maar 2 jaar lang, hè? 2 jaar lang. Jo, klari. Yo klari. Jo, klari. Jo, Maar klari. jere ja. Maar ator sa mo ate. Nee, San kan verschuiven jara. natuurlijk. Door een soort feti dape. Ja, ja. Dat jere no, Nee. we gaan dit even on hold zetten. Akahara. Alasanka. Sam no wani, sam ne winsi. Dat is hoe Want mi wan de chief mim abe bong. De Natuurlijk. gram chief mim abe bong. Ja. Dus mi ne wins dat. Nee, tuurlijk niet. Maar, Ja. umorika na nga pis dati. Altijd die mogen Dat rekenen. wan taki, ino mag reken tap wan sandi wan man bereik poti ba. Ja. Tak dam yo go nyanda pe. Ja. Isabito. Mm. Yum reken tap sa yu eji kwaliteit, sa yu man du, Ja. fa yu man setting. Mhm. Wan de le no farakak ba. Ja man, 1,6 miljard. Maar hier 1,6 miljard. De man actie dat jonge verklaring, zij doen aan money. Teno weta no man kong. Ano man ko ina agenda sa in het parlement. De man man putin tapa agenda dat hier ko behandelen sani. Dat schrijft no maite. Maar jere no. Maar dat is maar die de om je heen in het kabinet. Dat je de 20% van om 1%. Ja, dus dat ook toe. Maar dat ook, je tak over een kabinet. Una money toch? Nee. Dat de mij takkie toch? Je mij Ja. tegen volk. Monno Volk, de. money no de. Orpa sensi. Syndicaat. Ouderwijs syndicaat. We Ja. hebben geen geld. Rumaji. Maar negi man ambassadeur de man beëdig. Ja. Fugo pe, fudo sang. Huh? Fudo sang. En dan me look in een groep toch? Ja. Dan zie je one man of 2 man pe. Sang jaren. Ino jere next maar in de systema door elkaar. Ja, maar jere ja zo. Hey. Maar de ambassadeur die de man. Hey. Luku ala regering. Ja. Na akkoord van regering. Ja. De pot de ambassadeur. Ja. is. De man toch op plate. Ja. Na de kondere dat pepe de man pot de man Ja. van oil and gas. Oh ja. Oh ja. Na oil and gas de man gos don dat per. Oké. Fugo plate tak 2028 kam go doro. Oké. E fasane moeilijke aka don go juku loes Ja, story. ja. Ano voor terasani. Ja, maar Want er is geen beleid. er is geen beleid. Er is ook geen geld dat de mij leggen volk uit. Ja. Is om eens in Paideman. In Paideman een salaris. In Podoro commandje de man. In Pai huisvesting. Ja. Alles aan die pooi de man. Ja. Dat is nou money. En dat valuta. Na valuta ja. Ano SRD. Suma go pai voor also wa appartement a Amerika. Amerika ne pa SRD. Kan SRD. Dat Kan weet SRD. De Of dan Frankrijk. Vaak. Maar nak yang akoja. Weet je dus, alle dit toor dat hij. Dat we luku, dat we taki om ano kan. Die wacht die even lukator. Wat una money toch? Nee. Ik kan zitten wat trafas de. Masami wan teji des manana sasa ba yokoromo. Ai. Na pu buruku wer buruku. Volg me.
dat was she, dat Archie van de vernietiging, dat tidena die de kost, kom ik met de voetjes tak door die Archie den. Jullie komen en jullie stelen en daarna wijzen jullie met de vinger naar anderen. Schaamteloos, man. Je voelt nooit aan Osari en je gaat maar door en door en door. Vergeten dat ook het langste touw een eind heeft. Jullie waren constant gewoon in een klikje en dit is wat je noemt een criminele organisatie. Dit zijn criminele organisaties. Dit zijn criminele organisaties. Sluit ze op! Dat doe je dat die. Burku. En daarom ik me lekker uit. De medische taxani. De man taki ayeshi for smofo. Dat is zo. Isabi toch? Ja. En mi. Smanete je misan tunanga drilesi. Dam no yere. I verstaan toch? Dat wan taki. Yum trushani na gorong. In pranwa sani want if he brief demandi. Yonya lati. Isabi toch? Dus trushani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De zorg dat je de, isabi toch, ik kan doen sani. En sami e pleit, vooral in para, me e pleit voor gezinslandbouw. Dat wat ik de toeneef, toebrada, seanga sei, dat we pran samen, dat we jepu serefi. En dan daaruit, amoni sei bogo baya woyo, de naf gomoro. Isabi toch, de zorgu taki kaduan trasan nanga moni dati. Isabi toch, dat wan taki im de zelfvoorzienend in ma jepi serefi. Dat men, zo voed je een volk op. Isabi toch, maar nog een kwetje een volk, lek foru in een ren. Te dei opoi goi trowe nyanji den de yanga den kaba. Isabi toch, af de mek de bari de de na ren is donfi in Espang. Nee. Dat want ik go do best. Ja, ugo prani. Want na dat moest je punu. Na dat ben je ba en na kan je doro. If de mijn tuin Europa zelf de mijn juurtuin. Dat is prani. Dat sandu ja zo die afvruchtbaar gorong. Do no wani. En nog kan God forbid kabatuba. Omdat na torsa mi etaki. En me taken tide. Mina de erlet in para. Dan mi kan een voorstel voor gezinslandbouw. Isap taka ondervoorzitter nake pour tapatafra. Ama nake pour tapatafra. Man tak wan terrasma op 300 vierkante meter. Dat fama udu. Somen grondi da para. Ano kanara. Metako grantani. Dat we wan Archie en Luku. Te wan tera lees baka. Ja, posmi tapu. Mo actie lekser namang. Alleen ekono wesi alleen kong. Dat we actie lekser namang me aksuno. Funo trowe doti tap strati. Of je trowe in gotro angade san de plastic sani. Je verstop alla kanaal. Hoor rekenen aan san. Lekser namang met takangano. En natuurlijk, if you know echte sanamang. En if je vier voor Suriname, je loopt je kondre, dan je je hoort je kondre kring. Omdat je nou echte Suriname, met dat ook grand tangi, en te wantralis baka.